welkom bij een nieuwe video vanaf Gili Trawangan. Zo schatje, op je verjaardag, na de trekking, even lekker eten. 2 dagen lokaal gegeten, nu pizza. Ja. Nu even pizza. Ik heb Kels op. Ga om mijn outfit voor zijn verjaardag te komen. Wordt dit hem? Je lijkt Gerard Joling wel. Nee, ik vind het toch een beetje carnaval. Dit niet? Nee. Dit is ons nieuwe verblijf. Cocotoa Boutique Hotel op Gili Trawangan. Het is wel een heel mooi, gezellig verblijf. En hier hebben we een ontbijtje vandaag. Goedemiddag, het is vandaag dinsdag, onze eerste volle dag op Gili Trawangan. En Kelvin is de komende dagen zijn duikprofet halen hier op het eiland. Want hij wil graag een aantal mooie duiken maken en dat kan hier heel goed. Dus dat betekent dat ik eigenlijk anderhalve dag, eigenlijk bijna 2 volle dagen... alleen ben, wat eigenlijk ook wel prima is, omdat we natuurlijk al een hele tijd met elkaar weg zijn en we moeten ook nog een hele tijd. Het is ook wel lekker om nu even allebei je eigen ding te doen. Dus ik ga vandaag lekker mijn nagels laten doen bij de salon hier en een beetje het eiland verkennen en vanmiddag even lekker ergens eten en een koffietje drinken. En ik heb helemaal zin om daar gewoon lekker van te gaan genieten, dus ik ga jullie wel meenemen vandaag. Zo, ik kom net terug van de nagelsalon. Ik heb er denk ik 1,5 uur gezeten en 2 meiden waren me bezig. Ik heb mijn tenen en mijn handen laten doen, gellak eraf laten halen en weer nieuw erop laten zetten. En ik heb 12 euro betaald. Het is echt ongekend. Mijn handen en mijn tenen. Mijn vingers en mijn tenen. Ja, geen geld. Het was wel even lekker. Dus ik ga nu even op zoek naar een plekje om even wat te eten. Deze reep kregen wij tijdens de Rinjani-tocht, veel van onze gids. En die vonden we echt mega lekker. En ik liep net langs de supermarkt en toen zag ik dus dit mega pack met deze repen. Dus ik dacht, die moet ik natuurlijk even meenemen. Goedemorgen, het is vandaag woensdag, onze 2e volle dag op Gili. En Kelvin is vanmorgen weer vroeg vertrokken om zijn duikprofet verder te gaan halen. En ik heb iets langer geslapen, net even ontbeten. En ik ga nu even op de fiets het eiland verkennen. En dan hopelijk vind ik ergens een plekje waar ik even lekker op het strand kan liggen. En dan ga ik gewoon lekker mijn boek lezen en even chillen. Ik moet eerlijk zeggen dat ik het best wel saai vind in mijn eentje. En dat we daar gisteren ook een beetje een meningsverschil over hadden. Omdat Kelvin's dagen nu toch anders lopen dan die van mij. Dus ja, dat was wel een beetje vervelend. Het heeft gisteren ook wel een beetje de avond beïnvloed. Dus ik hoop dat ik vandaag gewoon even een relaxe dag heb. En dat ik weer wat beter in mijn vel zit vanmiddag. Zodat we vanavond wel weer gewoon een leuke avond kunnen hebben. Dus dat is in ieder geval mijn planning vandaag. Ik ben helemaal aan de andere kant van het eiland. Aan de overkant kan je Gili Meno zien liggen. Dit is onze kamer. Het is een beetje een zooi, maar het is toevallig net schoongemaakt. We hebben er ook een buiten een badkamer. Hier. Douche. Weer pizza. Kel gaat nu zijn laatste duik doen en ik ga met hem mee. Het is donderdag overigens, onze laatste dag op Gili. Right hand, regulator mask.
en Spaans fruit. Ja? Zet hem bij. Throw your back to the dish. Cross your leg. You can put your foot on the edge. Cross your leg. And on my go, we go. Okay? Front or back? Back on the board, please. Back, okay. Back of the boat, yes. Ready? Yeah, yeah. Ready? 3, 2, 1, go! Zoals je kan zien ligt Kelder ergens in de oceaan hier en ik mag lekker zonnen op het boottank naast Chili Meno. Zo, Kel heeft zijn paddy gehaald en nu heeft hij eindelijk weer thuis voor mij. Dus nu gaan we even lekker lunchen bij hetzelfde tentje waar ik gisteren heb gezeten, Coffee and Time, aan de boulevard in Juli 10. Wat heel goed bevalt. Kan je lekker eten. En we gaan hier even wat lunchen en dan gaan we daarna nog even het eiland rondfietsen, want daar heeft hij nog niet zoveel van gezien, alleen onder water. En dan gaan we vanmiddag naar een happy hour bij de Duikschool, waar we dan nog even gezellig een drankje gaan doen. Ga ik naar frietjes te eten? Only two cards. Choose one card. That's your card. No. No way. No. Let me see. No, it wasn't. It wasn't. No. No, it's not the card. It was this. There are two. Zo, goedenavond. Ik ben weer terug in het hotel. Het is inmiddels 12 uur ongeveer. Wij hebben vanmiddag, zoals je ook kan zien, echt op een super mooie plek even een cocktail gedronken. Dat was een soort sunset bar waar niet echt de sunset te zien was nu, omdat het al een beetje bewolkt was. Maar het was alsnog heel mooi. Je keek echt uit op Bali aan de overkant. En het was een heel idyllisch plekje, dus dat was heel erg leuk. En toen zijn we daarna snel terug naar het hotel gegaan. Hebben we even gedoucht en omgekleed. En toen zijn we richting Persona gegaan. En dat is eigenlijk het restaurant en de bar waar ook de duikschool zit. Waar Kelvin gedoken heeft de afgelopen week. En daar hadden ze van 6:30 tot 6:30 hadden ze daar power hour. En dan kon je 2 cocktails voor de prijs van 1 krijgen. En dat is dan een moment dat al die mensen daar bij elkaar komen. Al die duikinstructeuren en weet ik het allemaal. En dan gaan ze daar lekker allemaal wat drinken. Kan je overigens ook gewoon heen als je niet duikt. Het is gewoon een restaurant. Maar dus dat was wel heel gezellig. Daar waren we dus naartoe geweest. Hebben we even een tijdje wat gedronken. We hadden eigenlijk het idee om dan daarna ergens anders te gaan eten. Maar het was daar eigenlijk wel heel gezellig. Dus toen dachten we, nou oké, dan blijven we gewoon hangen. Bestellen we hier even wat te eten. Dus toen hebben we daar even een hapje gegeten. En toen zijn we daarna naar Lava gegaan. Ja, daar zijn we gisteravond ook geweest. Dat is een soort bar waar je gewoon lekkere muziek hebt. En daar kan je darten en beerpongen. Nou ja, gewoon daar even gechilled. En met een groepje met waarmee Kelvin dus gedoken heeft. En toen daarna, zijn we naar de Jungle Bar gegaan. Daar hebben we denk ik precies 10 minuten gestaan. En toen daarna gingen we naar Turkije Sunrise. Dat zit aan het strand. Ja, ik vond het allemaal niet zo bijzonder. En als je me een beetje kent, weet je dat ik ook niet zo van het uitgaan ben. Maandagavond zijn we op Kelvin's verjaardag ook uit geweest. Maar het was echt een fantastische avond toen. En toen liep het gewoon helemaal zo als het liep. En het ging allemaal natuurlijk. En we zaten er allebei lekker in. En we hadden nieuwe mensen ontmoet. Het was super gezellig. Dus dat was gewoon echt een topavond. En
ja, vanavond was het ook heel gezellig. Maar ja, niet dat ik helemaal dat gevoel had van oké, ik wil nu echt helemaal ervoor gaan. Dus ik zei net, ja, ik kan hier nu blijven staan en denken, wordt het nog gezellig. En dan kan ik mezelf geen houding meer geven en dan ben ik moe en heb ik er geen zin in. En dan denk ik, nou joh, laat maar. Ik heb inmiddels wel geleerd tijdens deze reis en ook gewoon in Nederland al, van dat ik gewoon wat vaker gewoon moet toegeven aan wat ik wil. En dat ik niet de hele tijd moet blijven om dan andere mensen te pleasen. Of omdat ik denk dat dat de standaard is of zo. Als ik gewoon ergens geen zin in heb of niet goed bij voel, dan doe ik het gewoon niet. Dus vandaar dat ik nu thuis ben en Kelvin niet. Maar hij zal zo komen. Op donderdagavond sluit alles om 12 uur op het eiland. Want morgen is dan een dag voor het bidden voor de islam uit mijn hoofd. Dus dan sluit alles om 12 uur en dan is het vannacht rustig. Dus ja, in ieder geval wel een hele leuke dag gehad. En nu gaan we lekker slapen. Zie je al deze duizenden vissen in dit water? Zo helder. Goedemorgen, het is inmiddels 11:30 en we staan nu in Bangsal op Lombok te wachten op ons boot richting Panangai op Bali. We zijn vanmorgen al wel vertrokken vanaf ons hotel en we hadden net even een soort slowboat van GT naar Lombok en straks gaan we op de ferry richting Bali en dan gaan we alweer naar onze laatste bestemming in Indonesië, namelijk Uluwatu, voordat we zondagavond doorvliegen naar Vietnam. Dus daarmee is deze video ook klaar. We hebben echt een hele leuke, leerzame week gehad op alle vlakken. We hebben veel nieuwe mensen leren kennen en ook lekker relaxed aangedaan naar de Rinjani, want daar waren we wel aan toe. En dus het was echt een topweek. We hadden een heel mooi verblijf, goed hotel, Pocotoa, boutique hotel, op het midden van het eiland. En dat is echt super bevallen. Dus we hebben een hele toffe week gehad en we gaan nu alweer door naar onze laatste bestemming. Dus bedankt voor het kijken en ik zie je graag bij de volgende video. Doei!